pizza. That is amazing, yeah. But it doesn't matter the gender. Se moet net gezond is. Of hij of zij. Mag ik zeggen, ons zal ook dit niet. Maar ik denk dat ze zien kan. Hij is daar. Is maar eens amazing. Klopt jullie hier 12 uur en die andere namen naar bakken. Het zal niet gebeuren. Dat kan ik jullie garanderen. Hij denkt hier aan elkaar. En die wereld, die Lucy ook vlieg. Dat is banden of twee. Zie hem zo. Maar ik zie hem sommige daar. Gaan die verhouding ruk. Ik ga hem ruk. Ik lief ze niet. Je maakt je wakker. Dat niet daar. Zo, ik zie het al. Allerbeste. Maar ik zie het al. Niet dat koud. Dat is een van die mooiste en die lekkerste dingen. Wat kan gebeuren met de mensen. Zo, all the best, all the wealth, all the health van de baby. Zo, jongens. Ik zeg maar net, maak je een gereed voor die slapeloze handen. Dat is zeker een van die grootste journeys wat jullie nu op gaan aanpakken. Overste wees ook nog zo jong ouderdom. Zoals Julien ook gezegd, je kent, daar gaan baie challenges wees. En jullie moeten aanvaarden dat jullie is nou in een learning process. Zo, so, embrace die hele journey. Je weet, koester die oomblikke wat jullie met die babieke gaan heen. En weet net een ding, een babieke hierdie gehele rij en slaaploze nachten. Dit is net voor 6 of 3 maanden nie. Dat is basis voor de volgende 3-5 jaar. Good luck. Good luck, guys. Thank you. En ik hoor jullie dat bij awesome oors is. En ik ga liefdevolle oors is. 2! Oké, makkelijk! Make sure! We like this mix, it was awesome. With your tiny feet, when you're half asleep, I leave you be right in front of me for a couple weeks so I could keep you safe. 'Cause you are my one and only. You can wrap your fingers round my thumb. Hold me tight. You are my one and only. You can wrap your fingers round. Iewers hier binne my het ek al geweet, man, ek is 'n manskap hier. En ek kom binne vrou wat manskappe gee, so. Ek het geweet, man. Ek het aangevoel, man. Ek het die hele tyd kan sê, ek is 'n seunkind. My ma is so en what not. En ek is happy, man. Dit is precies wat ons altyd wou hê.